Voor veel eigenaren van een eigen woning is het inmiddels een prangende vraag geworden. Hoe kan ik mijn energieverbruik zoveel mogelijk naar beneden brengen en mijn woning verduurzamen? Moet ik kiezen voor zonnepanelen, een warmtepomp, isolatie? Wat kan er in mijn woning? Waar moet ik beginnen? En hoe ga ik dat allemaal betalen? Vragen die we stellen aan onafhankelijk energieadviseur Anita Speelman. In deze aflevering praten we met haar over isoleren, luchtdicht maken en daarbij ventileren en zonnepanelen. Anita, ja. Isoleren, ventileren, afsluiten geloof ik, hè? Luchtdicht ja. maken ja. en zonnepanelen. Dat is de volgende stap in onze reis. Ja. Zullen we eerst isoleren alsjeblieft? Ja, precies. Ja. Goed plan. Ja. Zeg, maar wat is dat isoleren? Ik hoor altijd verhalen over die spouwmuurisolatie. Dat gaat heel vaak mis. Mm-hmm. Er is maar één methode die eigenlijk goed is. Klopt dat? Nou, er zijn zeg maar, 3 isolatiematerialen die je in een spouw zeg maar, kunt vullen. Een spouw meer kunt vullen. Dat is zeg maar wol, piep van pareltjes of pur. Ja. Alle 3 isoleren ze zeg maar, de muur, de gevel. Ook goed. Ook goed. Ja. Pur het beste. Ja. Maar wat belangrijk is, zeg maar, dat de spouw schoon is. En dat betekent dat er geen vervuiling in zit. Ja. En een isolatiebedrijf die kan dat goed controleren. Zeg maar. Ja, die ja. moet dat eigenlijk van tevoren doen. En als pur het beste is, waarom zou ik dan toch voor wol kunnen kiezen? Omdat de wol ook geluidswerend is. Die heeft een extra functie erbij. Okay. Dus woon je aan bijvoorbeeld een drukke weg. Ja. Dan kun je ervoor kiezen van ik neem wol in de spouw. Want ja. dan heb ik een stillere woonkamer. Ah, oké. Okay. Ja. Dus dat verhaal van dat wegzakken van die isolatie. Klopt dat nou of niet? Ja, wol heeft wel de eigenschap dat het uit kan zakken. Maar tegenwoordig hebben ze die wolvlokken wel zo stevig gemaakt dat dat bijna niet meer gebeurt. Oh, dus het is meer een verhaal uit het verleden eigenlijk dan van nu? Ja. Ja, ja. ja. Isoleren hebben we gehad. Mm-hmm. We gaan het even hebben over ventileren. Ja. Waarom is dat nodig? Want ik heb net mijn hele huis ingepakt en dan ga ik er vervolgens de deur weer openzetten. Daar komt het nog meer dan, toch? ja. Dan raak ik al die warmte weer kwijt. Ja. Nou ja, en je gaat dus je huis isoleren. Dat betekent ook dat je huis luchtdichter wordt. Hè. Alle naden en kieren worden dichter. Ja. Waardoor het dicht, waar het dicht gemaakt, hè? Want isoleren zonder je huis luchtdicht te maken heeft geen zin. Nee. Want dan verlies je hele warmte zeg maar, die je erin in je huis stopt. Dus isoleren en luchtdicht maken van je huis gaat hand in hand. Maar dat betekent dus wel dat je extra aandacht moet besteden aan ventileren. Ja. En maar je hebt wel verse lucht nodig in je huis, want anders neemt luchtvochtigheid toe in je huis en die CO2. Dus de kwaliteit van je luchtkwaliteit neemt af. Maar hoe kan ik nou op een efficiënte manier ventileren dan dat ik niet al die warmte weer verlies? Ja, dat zijn energiezuinige manieren van ventileren. Je kunt vraaggestuurd ventileren en je kunt balansventilatie toepassen. Ja. En balansventilatie toepassen is zeg maar dat je de warmte die in je huis hebt gestopt ook terugwint via een warmte-terugwindsysteem, dat is een WTW. En dat is de meest energiezuinige manier van ventileren. Ja. En dat kan zeg maar, met een lokaal systeem, zeg maar, dat door de muur in de woonkamer bijvoorbeeld in de keuken geplaatst is. Of via een centraal systeem met allemaal buizen en een grote ventilator. Okay. En dat vraaggestuurd ventileren, wat houdt dat in? Dat is zeg maar, worden alle, of tenminste de ruimte die je wilt afzuigen, wordt apart aangesloten. En in die ventilator zitten klepjes en dan kun je bijvoorbeeld sensoren in uitvoeren. In plaatsen, bijvoorbeeld een CO2-sensor. Dus echt vraaggestuurd. Alleen wanneer het nodig is, ga je ventileren. Ja, ja, ja. En zuig je alleen daar de warmte af waar het nodig is. Dus niet het hele huis wordt geventileerd. De warmte afgezogen. Dat kan op een slimme manier ventileren. Ook vraaggestuurd. Ja. En dan tot slot zonnepanelen. Zonnepanelen, zonnepanelen, zijn die overal voor iedereen altijd mogelijk? Jij zei eigenlijk, dat is eigenlijk het eerste wat je doet als je hier aankomt, zonnepanelen. Ja, nou als je een dak hebt dat geschikt is voor zonnepanelen, zeg maar qua bezonning. Ja. En het kan ook oost-west zijn, hè, of zuid, of zuidoost, zuidwest. Ja. Dan kun je zonnepanelen plaatsen. Oké. Okay. Dus, maar zonnepanelen in Nederland, het blijft toch een beetje me afvragen, heeft het nou al zin? Want er is zo weinig zon in Nederland. Dat klopt, maar vorig jaar was het in ieder geval geen zon. Maar vorig jaar was natuurlijk een hele goede mooie zomer en was het ideaal, perfect voor de zonnepanelen. Dus die opbrengst is best wel goed eigenlijk? Eigenlijk wel. Ja, dat is eigenlijk steeds beter. Maar de overheid stopt binnenkort toch met salderen? Ja, dat klopt. Kan dat er nog wel uit, die zonnepanelen eigenlijk? Dan wordt het minder. Hè? Dus alles wat je zelf teruglevert, krijg je minder centen voor. Dus dan is het... Ja, zeggen ze dat je dat zeg maar, het meest efficiënt is om dat zelf dan de stroom op te slaan in een accu. Ja. En dat je dan zeg maar, als de zon niet meer schijnt, 's avonds de stroom er weer van gaat gebruiken. Ja, precies.
Ja. Maar goed, dan moeten we meer investeren nog eigenlijk hier dan. Ja, dan moeten we hierin gaan investeren. Zijn er nog andere manieren dan, behalve alleen maar met een accu, om toch dat beter te doen? Ja, de stroom die je opwekt, zeg maar, kun je ook gebruiken voor waterstof te maken. Ja. Is dat nu voor individueel voor woningeigenaren nog niet van toepassing? Hè? Dan wordt er voor andere schaal toegepast. Maar misschien in de toekomst wel. Ja. Of je kunt het weer opslaan in warmte. Ja. En dan hebben ze het ook over warmteaccu's, maar dat wordt vaak dan ook weer, zeg maar, collectief binnen een wijk of zo gedaan. Ja, en dan zeggen sommige mensen heel fanatiek van ja, je kunt ook juist de apparaten aanzetten als de zon schijnt. Is dat echt zo? Levert dat nou echt op meer? Ja. Alles wat je zelf opwekt en dat je het zelf verbruikt, is natuurlijk het mooiste. Ja. Dus dat je de stroom die je zelf opwekt ook zelf gebruikt. Ja. En dat is, zeg maar, straks als dat dier afgelopen is, zeg maar, is dat wel heel belangrijk. Ja. Dus maar over zonnepanelen gesproken. We gaan gauw door naar het volgende onderwerp. Heel goed. Ja. Wilt u informatie over verduurzaming van uw woning? Bel, mail of kijk op onze website.